Vanaf mijn 40ste was ik diabetes. En ik gebruikte heel veel medicijnen. Ik spoot behoorlijk insuline en dat begon me behoorlijk tegen te staan. Dat wilde ik proberen terug te brengen. Op dat moment bood E.ON een traject aan, het Health Coaching Program, HCP genoemd. Ik heb dat aangegrepen. Ik ben op advies meer en anders gaan sporten. Op een andere manier gaan eten. Niet minder, maar anders. En dat resulteerde in een korte tijd, eigenlijk binnen een paar maanden al, in het feit dat ik minder medicijnen kon gaan gebruiken en dat ik veel vitaler werd. Ik ken Ruud als een zeer toegewijde, enthousiaste medewerker. En Ruud heeft met name zelf gekeken van, goh, weet je, ik wil heel graag aan mijn vitaliteit werken. Daar was hij al mee bezig, voordat hij eigenlijk in aanraking kwam met een van onze gezondheidsprogramma's, het Health Coach Program. En dat is eigenlijk hetgeen wat hem het laatste zetje heeft gegeven om eigenlijk zijn doel te bereiken. Het heeft voor mij een enorme impact op mijn gehele levenswijze gehad. Niet alleen tijdens de training, maar het heeft heel mijn denkwijze, denk ik, definitief veranderd. Wij zeggen echt dat vitaliteit voor onze medewerkers op diverse assen enorm belangrijk is. Het gaat niet alleen over de fysieke gezondheid, maar ook over de financiële gezondheid en de mentale gezondheid van onze medewerkers, om zo goed mogelijk hun werk te kunnen uitoefenen. Fitte medewerkers zetten een stapje extra binnen het bedrijf. Houden het ook beter vol. In die zin zeg ik wel eens, ja, medewerkers zijn eigenlijk bijna bedrijfsatleten. Dus daarvan verwachten we dat ze fit zijn. En als ze meer engaged en betrokken zijn, dan zal de klant dat ervaren. Dat ze een vrolijke en prettige medewerker aan de telefoon hebben. Nou, ik ben inderdaad wat positiever, wat opgeruimder, wat fitter, wat flexibeler. In totale zin heeft het een verbetering gebracht. Het is natuurlijk een gezamenlijk belang, zowel van de werkgever als de werknemer. Maar het feit dat de werkgever dit faciliteert en ook bekostigt, dat vind ik een staaltje voor goed werkgeverschap. Het meest positieve effect is dat alle generaties, de 5 generaties die wij binnen onze organisatie aan het werk hebben, dat we die in de volle breedte zo goed mogelijk blijven ontwikkelen. Zowel op de vakinhoud, hun persoonlijke ontwikkeling, maar ook op basis van hun gezondheid. En dat als ze in de organisatie een andere functie zouden willen uitoefenen, dat ze ook breed inzetbaar zijn. Maar ook noodgedwongen als er verhuizingen zijn of als collega's wellicht met een reorganisatie zouden uitstromen, dat ze op de arbeidsmarkt makkelijker een andere baan kunnen vinden. Ik denk dat dat in kern wel hetgeen is waartoe moet bijdragen. Ik heb het licht gezien, lijkt het wel. Ik kan er geen genoeg van krijgen. Kijk. Ja, precies.